Taal begint al vroeg. Vaak begint het met een klank. Klanken die uiteindelijk woorden vormen. Woorden bestaan hier in abstracte vormen en alles kan en mag. Dan wordt taal correct. Op school wordt het gepresenteerd als een dt-dicté. Zinsontledingen, leidende of meewerkende voorwerpen, zelfstandige naamwoorden, bijwoorden of voegwoorden. Door taal te leren begrijpen, wordt taal onbegrijpelijk. Taal is niet belangrijk, om dan maar te zwijgen over leuk. Hoe anders zou het leven zijn zonder taal? De beste uitvinding van de mens. Want zonder taal zou iedereen compleet alleen zijn. Onbegrepen. Zonder taal geen woorden. Zonder woorden geen klanken. En zonder klank geen geluid. Taal belichaamt ons leven. Complex, veelzijdig en vol betekenis. Het geeft vorm aan vreugde, verdriet, liefde en strijd. En het heeft de kracht om ons zowel te verbinden als te onderscheiden. Taal is oorlog. Krachtige slogans raken onze angst, haat groeit door woorden en betogen worden wapens van geweld. Maar taal is ook liefde. Liefde tussen hem en haar. Tussen hun. Tussen ouder en kind. Taal is kracht. De kracht om te verwonden. Maar ook de kracht om te streven naar beter. Om te verenigen en te verbinden. De kracht om te dromen. I have a dream. One day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. Taal is creatie. De zin een olifant met grote oren creëert het beeld van een olifant met oren zo groot dat hij mee kan vliegen. Niet voor niks dat taal suggestief is. Ik kan je een heel verhaal vertellen over jeugdjaren. Over buitenspelen en samen met onze ouder bouwen aan iets dat natuurkunde te boven ging. Een verhaal over leren werken en opgroeien. Dit verhaal kan ik samenvatten met één woord. Boomhut. Taal is als een deur die toegang biedt tot een wereld waarin woorden onlosmakelijk zijn verbonden met gevoelens en herinneringen. Taal is meer dan alleen communicatie. Het is niet alleen een onderdeel van onze identiteit, het maakt ons tot wie we zijn. Taal is mens.